Alles oké? Ik haat het, maar ik denk dat ik een crush heb. Vertel! Ik heb een leuk iemand ontmoet. Ik ben nu al een tijdje mee aan het appen. Oh, wat leuk voor je. Nou, ik vind het eigenlijk helemaal niet leuk, want dan krijg ik mijn beste een relatie dadelijk en dan zit ik weer alleen. Dus, maar ja, doe alsof ik het leuk vind voor je. Ja, het is echt heel gezellig. Naam, achternaam, geboorteplaats en de rest daar kom ik wel achter. Ik heb je wifi-wachtwoord nodig, deze doet het niet hoor. Het is echt een heel lang wachtwoord, die moet ik ergens opzoeken. Maar waar? Hier zit dat ook niet in. Dan moet hij hier ergens op het apparaatje achter staan. Maar of ik daar aankom. EJK 7332. Wacht, terug. 1 cijfer tekort. Nee, die 2 is een E. Een symbool te weinig, zegt hij. Sterretje. Wachtwoord tekort. Mijn god, wat is het voor wachtwoord? Ja, ik weet het niet meer hoor. Kom maar, ik vraag het wachtwoord opnieuw op. Check uw e-mail. Ik krijg geen e-mail. Opnieuw instellen. Onthoud dit wachtwoord. Had ik dat nieuwe wachtwoord nu met een uitroepteken of met een hekje gedaan? Heb je geen foto? Ja, zeker heb ik een foto. Ik hoef niet sociaal via stalk-account te kijken. Met je blok me maar. Kijk wel via mijn stalk-account. Even kijken. En? Wacht even. Even rustig aan. Ik ben er goed aan het zoeken. Ze zijn allemaal goed, maar ja, volgens mij is ze niet zo fotogeniek. Ik weet het niet. In het echt is ze heel anders. Laat gewoon eens zien. Dat maakt mij toch niet uit. Oeh, 2015. Dan ben ik een beetje te ver terug. Niets liken, want dat komt weer wat stalkerig over. Oké, ik heb één gevonden. Niet lachen. Hij is in het echt heel anders. Ja, gewoon zo. Zoals op de foto, maar toch wat knapper. Och, is toch leuk? Ja, wat moet ik hier nu weer op zeggen? Ja, wat ga ik typen? Help mens. Nee, help jij me maar niet. Ik vertrouw jou niet. Ja, jou laten typen. Dan komt er alleen maar onzin uit. Nee. Ik weet het echt niet. Je mag typen, maar je verzendt niet. Je drukt niet op enter en je laat mij als eerste lezen. Ik doe niets geks typen. Laat mij dit nu maar oplossen. Ik ben hier een expert in. Dat komt omdat ik jullie allemaal moet helpen. Wat typ je lang? Wat ben je allemaal aan het schrijven? Lees hardop. Doe eens even rustig. Heb vertrouwen in mij. Ik ben een relatie-expert. Ik kijk daar toch anders tegenaan als je daar met een afstandje vanaf kijkt, hè? Dus ik weet wat goed voor jou is en wat ik moet typen. Hier, kijk dit maar eens naar. En bedankt. Tot ziens. Dat gaan we dus echt niet schrijven, hè? Ik vind je lekker al op verzonden geklikt.